Lolsmer, vertel onze lezers over de eerste keer dat je een cadeautje liet ontploffen. Wel, reporter, dat was op mijn 13e smurfdag. En ik had een hele hoop lege cadeaudozen. De cadeaus waren allemaal stom dat jaar. Minstens 45 smurfen gaven me sokken. Dus staarde ik naar de dozen met een gevoel van... Oh, sorry, het is gewoon... Dit verhaal is zo saai. Is zin of je dit ook saai vindt? Oh. De risico's van het vak neem ik aan. 13, 14, 15, 16, iets te melden 16, aan onze 18, lezers, potige? Ja, als je sterk wil zijn, moet je trainen. Dank u. Heel erg interessant. Waar was ik? Dan 10 wortels en wat kruiden. Dan zachtjes roeren. Smurf het mengsel in alle potjes. En dan in de oven voor 10 minuten. Ze zijn heerlijk met gele bessen, maar die zijn te gevaarlijk om te plukken, want ze smurfen naast Gargamel's kasteel. Gargamel? Natuurlijk. Lieve smurflezers, ik ben vlakbij het kasteel van de gemene, bozaardige en gevaarlijke Gargamel. Maar wie is hij? En hoe werd hij de slechterik die hij vandaag is? Blijf bij mij, ik ga dichterbij. Ah, stop met klagen. Je kan nog iets leren van je neef Marmagel. Luister goed. Au! Oh, die vervloekte kooien ook overal. Waarom vergooi jij je leven toch aan smurfen vangen? Ik had zo'n hoge verwachtingen, tot je werd weggestuurd van de tovenaarschool. En nu is het smurfen, smurfen, smurfen. Maar mama... En kijk eens hoe jij woont, in een paardenstal. Die spinnenwebben overal. Ah, een dikke spin. Alsjeblieft, haal dat ding hier weg. Oh, slappe ding. Ik had zo'n hoge verwachtingen, tot je werd weggestuurd van de tovenaarschool. En nu is het smurfen, smurfen, smurfen. Smurf! Ik ben alweer weg. Kom terug, jij kleine blauwe onderkruiper. Geen tijd te versmurfen, ik moet een primeur schrijven. Die smurf bood zich op een presenteerblaadje aan en dan nog. Hopeloos. Haastje, haastje. Smurf er alles over. Gargamel's mama vindt hem een loser. Wat? Dat wil ik lezen. Iedereen weet toch al dat hij een loser is? Ik wil een krant. Dat is nu eens een interessant verhaal. Hij is bang van spinnen. Blender! Heb je nog meer geschreven, reporter? Er zit daar een bende te wachten op het vervolg. Ik ben geflatteerd dat ze het goed smurften. Maar meer heb ik niet kunnen horen. Reporter Smurf, we moeten eens praten. Hoe haal je het in je hoofd om naar Gargamel's kasteel te gaan? Heb je het verhaal gelezen, grote Smurf? Iemand moest het toch vertellen? Maar je smurfte jezelf in gevaar. Hij had je kunnen vangen. Maar dat deed hij niet. Je kan je vijand enkel doorgronden door veel over hem te weten te komen. Reporter Smurf, ik wil niet dat je teruggaat. Dit verhaal eindigt nu. En ik maak geen grapje. Dat is een bevel. Jij wordt dus gecensureerd. Ik denk het. Ik ga niet in tegen grote Smurf. Maar hoe hou ik mijn lezers tevreden als ik niet de risico's neem die echte journalistiek vereist? Mijn taak is de waarheid smurfen. De smurfen juist informeren. Blootleggen wat verborgen is. Ik moet teruggaan. Eer, waarheid en smurfigheid boven alles. Ik heb besloten dieper te graven in de donkere ziel die in de donkerste uithoek van het bos woont. Wel licht doet het. Ah! Oh nee. Oh, ben je terug? Ik maak van jou een toverdrankje voor mama. Dan zal ze me wel ophemelen. Reken daar maar niet op. Ik heb goed nagedacht over jullie moeder-zoon-relatie sinds ik die opname hier heb gemaakt. Welke opname? Ik zal het laten horen. En kijk eens hoe jij woont. In een paardenstal. Die spinnenwebben overal. Mama, zit jij daarin? Nee, enkel haar stem.
Ik wou een langer stuk over je schrijven om de smurfen thuis te laten zien dat Gargamel niet zomaar een tweedimensionaal personage is. En stel, je schrijft meer, wat zou je zeggen? Ja, iets meer over jou persoonlijk, waardoor de echte jij van het papier spat. Jouw mama zal veel respect hebben als je de voorpagina haalt. De voorpagina? Oh ja, één biografisch artikel en je bent een ster. Hou je klaar om handtekeningen te smurfen? Ik? Een ster? Doe het. Maar ik heb één voorwaarde. Je laat me vrij. Oké, afgesproken. Daar gaan we. Dus, Gargamel, wat is volgens jou je beste eigenschap? Ik kan beter zeggen wat mijn grootste zwaktes zijn. Ik werk te hard. Ik maak me te veel zorgen, ga te hard op in mijn job. En je sterktes? Mijn bescheidenheid natuurlijk. En mijn prachtige neus. Hoe ben je tovenaar geworden? Wel, ik heb geen toverkunstlessen gevolgd. Waarvoor? Ik leerde alles op mezelf. En naar wat voor muziek luister je graag? Het geschreeuw van smurfen die in mijn ketel vallen. Waar hou je meer van dan al de rest? Het kwaad, doen lijden, pijn en bessengelij. En wat haat je meer dan al de rest? Veel geluk, lol, lachende baby's en bessengelij. Hoe zijn je relaties met andere mensen? Verschrikkelijk! Ze smeken me allemaal om vergiffenis. Zo vermoeiend. Hoe zie jij de toekomst van je carrière? Als ik alle smurfen gevangen heb, ik bedoel, als mijn werk hier gedaan is, ga ik mijn leven wijden aan het oudste, grootste mysterie van de wereld. De liefde. De liefde? Ik heb beslist dat ik ga trouwen. Wat? Ga je echt trouwen? Ja, schrijf daar maar iets over. Ja, ik ben verliefd en ik was nog nooit zo gelukkig. Wie is de gelukkige bruid? Ze is een prinses. De ceremonie is morgen onder de grote eikenboom. Mama, je gaat zo trots zijn op mij. Wauw, wat een primeur. Mag ik nu gaan schrijven? Afspraak is afspraak. Je bent vrij. Maar krijg ik het eerste exemplaar? Ja, absoluut. Jij wordt voorpagina nieuws. Je mama gaat zo trots zijn, dat weet ik wel zeker. Aandacht, aandacht. Onze tovenaar Gargamel gaat trouwen met een prinses. Wat? Echt waar? Ik geloof mijn ogen niet. Gargamel, trouwen? Met een vrouw of een kikker? Wie trouwt er nu met Gargamel? Ik hou niet van trouwen met Gargamel. Gargamel en zijn prinses stappen in het huwelijksbootje onder de grote eik. Reporter, waar is hij? Ik denk dat hij de trouw is gaan optekenen, grote smurf. Als hij terug is, heb ik een eitje met hem te smurfen. Zo ongehoorzaam zijn. Hij is blijkbaar niet uitgenodigd. Goed, ik ga maar eens door. Tot later. Jij smurft toch niet naar de oude eik, of wel? Ik? Nee, waarom zou ik dat doen? Huh? Op de eerst! Wacht op mij! Ja, ik kom ook mee! Wacht op mij! Ja, wacht op ons! Aha, daar ben je. Reporter! Sst! Reporter! Je was ongehoorzaam. We moeten gaan nu. Nog één minuutje, grote smurf. Ik wil haar gezicht graag zien. Ja, alsjeblieft, grote smurf, alsjeblieft. Oh, daar is ze, denk ik. Wow, zelfs langs achter ziet ze er lelijk uit. Ik ga dichterbij. Nee, reporter, niet doen. Ik wil haar gezicht ook zien. Ik ook. Wacht. Wacht op mij. Kom terug. Wat een lelijke lach. Wie wil de bruidke zijn? Gargamel. Wat? En niet te vergeten, mijn bruidsmeisje. Smurf voor je leven! Gargamel niet. Laat hen gaan. Weet je wat? Waarom schrijf je geen artikel over wat een genie ik ben? Want ik vang alle smurfen. Mama zal het eindelijk zwart op wit zien. Oh nee, wacht! Ik heb een zware fout gemaakt. Omdat ik zo graag een primeur wou, offerde ik mijn medesmurfen op. En waarvoor? Om te weten dat Gargamels lievelingseten spruitjes zijn met ketchup. Om te weten dat hij bang is voor spinnen. Huh?
Dat is het. La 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 la. Ha, zijn mijn kleine smurfjes klaar? Ik ga de ketel opwarmen. Ik heb al zin in mijn lievelingsmuziek. Kijk, Azrael, ik wist dat het de perfecte dag was om smurf. Ik heb je hulp nodig. Je moet hem afleiden. Fantastisch. Een klein schoentje van dit, een druppel van dat. Gargamel, laat mijn vrienden vrij. Wat kom jij hier doen? Ga terug en schrijf je artikel over mij. Pas op achter je. Denk je dat ik in zo'n oude truc trap? Waar is mijn bezem? Waar is ze? Waar is ze? Ik ga spinnen! Mama? Kom aan, we smurfen terug naar huis. Goed gedaan, reporter. Bedankt, Spin. Voor de lezers, grote smurf, hoe was het in de zak? Was je bang? Heb je nog niet genoeg nieuws voor één dag?